Hi en welkom bij Opatel Toetjes. Bij Opatel Toetjes zijn korte videotutorials met verschillende smaken. De smaak van vandaag is Photoshop. Ik ga jullie laten zien hoe je een foto kan voorzien van een watermerk dat niet heel storend is. Ik wil graag een watermerk op deze foto, dus ik heb hem al geopend in Photoshop. Ik ga dan naar bestand en ik kies nieuw. Bij voorinstelling kies ik de naam of de Photoshop document die ik al open heb. Dit is omdat ik deze gegevens allemaal hetzelfde wil houden. Als dit niet op transparant staat, dan moet je dat wel even doen. Ik klik op OK. Ik heb een nieuw document. Met mijn tekstcursor klik Alt geven de maak. Heb ik mijn copyright teken en ik schrijf mijn tekst. Mijn watermerktekst. Plaats ik ongeveer in het midden, zo. En deze save ik. Geef een verstandige naam, watermerk. En ik klik op bewaar. Oké. Ik ga weer terug naar mijn vogel. Deze vogel of die foto moet ik omzetten in een slim object. Dat doe ik door op de lagenpalet met de rechte muisknop omzetten in een slim object. Nu is mijn laag ook in 0 geworden. Ik ga naar filter, structuur, structuurmaker. En ik zie dat dit, zet hem op 25% als ik een beetje duidelijk kan zien. Bij dit knopje hier, naast structuur canvas, klik ik om mijn structuur te laden. Ik kies mijn watermerk. En ik klik op laden. Zoals je ziet is deze foto nu voorzien van een watermerk. Die watermerk die kan ik aanpassen hier in dit paneel. Scherper maken. Ik kan de licht veranderen. Maar ik denk dat ik hem minder wil doen. Zo ongeveer. En als ik dit schaal, als ik dit op 50% zet, dan zie je dat er meerdere watermerken op mijn foto komen. Ik zet hem terug. En ja, daar is hij weer. En ik klik OK. De watermerk verschijnt nu op mijn foto. Als ik die wil wijzigen, dan dubbelklik ik op structuurmaker om het venster weer te openen. Ik ga dit annuleren. En met deze knop dan kan ik de dekking van de watermerk wijzigen. Ik vind hem best op 100, dus ik klik OK. Dit was een korte videotutorial van Opatel Opleidingen en Consultancy. Tot de volgende keer!